Dus blijft het zo. Heb ik geen flip. Ja, dat. Ja, zeker. Goed was nog steeds. Het is nice. Dat is het toch. Gisteren. Wat? Ah, nee, was het wel. Morning. We can go now? Yeah, do you want to start off or? No. We just want to go back. Oh yeah, that's fine. Thank them again. Yeah. Ik geef tegen die man dat hij daar langs moet rijden. Ja, kan niet meer door. Ik kom zo bij. Ik kan heel leuk zijn. Mine was popular. Right. Yes. Thank you. Thank you. Missing one? Missing one not starting. Oh, okay. Yeah. Yes. Thank you. Okay. Cheers. Dat is niet helemaal goed, denk ik. Kom met de fiets hoor. Ja, inderdaad. Hallo schatje. Gaat het goed met je? Ja. Maar in het begin zag je er goed uit. Nou, nee. Jij? Heb je mij gezien? 23. Moet je nog bukken ook, hè, Hanna? Ja, niet zo'n beetje. Wat is het? Ik dacht het uit. Dit is wel aan vandaag. Ik ben 151. Thank you. Oh, super. Asjoe. En dan houdt je. Asjoe. Even kijken. Waar sta ik? Ja. Oh, dat is hier. Ja, dit was het niet altijd, maar als je in nee, maar ik kan wel. Hij is wel 1 minuut achter de kant aan zitten. Ik weet niet of nummer Ik weet niet waar jij bent. Ik was met 10 Jullie zijn er allemaal klaar voor, volgens mij zijn we daar niet in de beurt. Het is Ja, maar jij staat een uur en ik ben ook op de laatste. welk nummer ben ik aan het twee? Mijn 6. Ja, gewoon ergens staat in ergens de naam zetten. Het was echt, het eerste stuk was echt prima. En dan denk je, oh, 2 minuten moet te doen zijn. Ik heb veel te hard gestart. Ik heb veel te hard gestart. Dus in de auto zeiden ze, ja, dit was je kilometer. Je had echt, weet ik veel, op de Way down. Ja, maar hij Echt wel, dat zie je. Ik zal in die klim komen. Ik kan ook gewoon ja. Oh, deze is cross in haar Ik is ook een heb ik er een Ik heb een naam staan. Nationale kampioen hier langs. De rest hier. Bij een nationale
zo'n kampioen bij je. Ook niet. Dat is ook al mijn handtekening. Not now. Nou, wat dit is zo zakelijk. Oh jongen. Nou, hij is niemand meer. Ik denk dat alles wat nationaal kampioen is niet kan worden. Ja. Dat zou een extra daar ligt het hier voor. Ja. We can get the photos. Do you have a website? Facebook? I don't know what to say. We natuurlijk cadeaus. Wim van de dan ook allemaal. Dat is maar een foto. Dat is lekker wat doen. Sokken vergeten. Mysterieus. Misschien een beetje mysterieus. Ja, буду mysterieus. Počkej, jakou mám číslo? 86. Thanks. A ty máš český státopis? No to ale nevím, co můžem tady. Tam mají fixu. A já nevím, co je to tady. Přesně jaký máš to? 2. Dva. Ja, to je strašně dlouho podepis. You probably stay on the start right now. Ja, to dělám to. Okay, then can No, I'm just joking. with us, with the guys, they're so nervous. Yeah. There are guys that are doing that. They're so nervous, like insane. It's not enough to move up. Doesn't make sense. Yeah, but Je strašně neumím psát. They need to, like, when you have neutralization, you go left, then you have big right move down. Then you go right, then yeah, because some of the girls are like can't do the right in the middle, so they are also positioning. Thank you. After the neutralization, you use big right. Hey, how are you? Fine. Feeling good? Yeah, I'm good. I have a 91% recovery. That's better than yesterday, so I'm better than. See? Paula, vaya a firmar. Larga o fea. Hola, amigos. Ya, tío. ¿Qué hago? Toma. Dat gaat helemaal laatst. Helemaal bukken. Kom ik wel even. Ik ben daar. Zo moet je het maar even zwaaien. Ik wil mijn naam doen. Maar wel even in de gaten. Ja? Hyvä mä sinkaan. Hyvä mä sinkaan. Pakaan, mistä tuo katsoo. Eikä ole hindi. Miksi mä ei voi minkin tennistä mängida? Se on tennispaikka vasta päässä. See on nagu ekstreem. Ja me hoian tähän. Ei, me hoian tähän inside. Ja? Ja kan we ook gewoon blokken inkluren. Ja, eigenlijk. Oota, mä leitsen. Ei sen siinä keskellä. Ja, mä vielä keskellä. Minä Pekki jälle. Ja, mä sain shiny.
I'm gonna go for a wee. You coming up? Yeah, I'm gonna go. Okay, I'll leave my. I hope I stay in the tunnel. Oh yeah, me too. I like. Yeah. How was the TT yesterday? It was fine. I was 68 or something. Yeah. But it's not my kind of course. Yeah. Yeah. Well, good luck. Yeah, you too. Vilken nummer är det nu? 13. Hoi Jos. Hoi. Ook Jos van zo'n. Dank je. Jij? Ja. Ja, wat denk je nou? Ja, alle honden, maar ja, kan het. Wat nummer zou je zelf? 6 hè? 60, iets maar 6. Ik ben 3. Hoe are you, Jana? Duw op mijn dingen. Duw op mijn band. Duw plat. Ja, misschien moet daar toch wel nog een pompen. Al beter pompen. Nog niet. Ik dacht dat hij wel gecontroleerd worden. Dat staat daar hier. Ja, ik dacht dat ook toen dat... Teken bij de juiste nummer, hè? Ja. Wat had hij gedaan? Ik zijn er 65 Volgens mij moet je zeker. de achterdagen. Ik weet het niet. Wat staat Twee daar banden hier? op de pompen. Maar bij mij mag hij niet meer dan 5 bar. Tuurlijk niet. Jury. Nou, hij gewoon hè. Wat? Of doe jij staat erachter, bij mij gaat het niet. Oh, sorry. Ja, wel moet dan een beetje zo. Waar staan wij? Bij de 60. Daar, beltje. Ah. Wat ben ik? Ik ben 61 jaar. Ja. Is er nog nooit bij zo'n ding? Maar ja, dat is omdat het is voor de branden. Wel maar. Ik ben niet. Ja, precies. Ja, dat is het. Kom maar gewoon naar af staan en nu op Wait, that's what I'm doing, 245. Ja. Oh, is dat shit in? Sorry. Thank you. Right, what number do I have? 212, right? 212. Where are we? Here. What am I? 214. Ben ja, attends, il y a déjà des gens. Je vais avancer. En train de charger une guillotine pour ça. Oh, pardon.
92, ne? Ja, 93 helemaal niet. Great Soul hier alweer niet. Nee. Oh, dit is niet alles nieuw. I don't know why. No! Oh, nou je bent het hier zo. En dan niet Je m'en vas dans le bois, là, pour faire une expédition. I didn't say that. She said that, but I'm not. I didn't say anything. I was like, no. On est là. Oui, c'est littéralement. Moi, avec ma main, ça va effacer tout le monde. C'est sûr, un crayon. On efface tous les noms. On va effacer tout le monde. Sur j'accroche de quoi, genre? Non, t'écris du 100 mètres par mois. 145. Ah, ok, bon. Contact, tu fais quoi avec? Ben, maintenant, on va retourner à la vanne. J'imagine. Ben, moi, je me chauffe. Pas besoin de me chauffer. Ok. Mais la vanne est là. À gauche, au bout. Mais lui, Abby avait un peu son vélo. Ouais, mon vélo, il charge. Au départ? Ben, à la vanne? Mais est-ce que Max, tu charges des vélos? Avec ta carte? Oui, mais moi, il n'y a plus de batterie. Oui. Moi, j'ai 36. T'as dépassé Thaïs. Oui, horrible mon truc là. Oh my god. Where's Nablia? She was chatting. Are we allowed to ride through there and come back, Bill? Yeah, so I just went to... She wil mee fietsen met de inzien. Rugnummer op? Hè? Ja. Ja, ik heb nummer 11. 11 is al bezet. Is dat? Ja. Oh, zit top. Dat is geen nummer. Maar sowieso. Yes, hè? 60, heeft maar 6. Ik ben 4. Wow, Jana. Duw op mijn dingen. Duw op een band. Duw plat. Ja, misschien moet daar toch wel nog een al beter pompen. Nog niet. Ik dacht dat gaat wel gecontroleerd worden. Dat staat daar hier. Ja, ik dacht dat ook toen dat... Teken bij de juiste nummer, hè? Wat had je gedaan? Ik zijn er 65 Volgens mij moet je zeker. de achterdagen. Ik weet nog niet. Twee banden op de pompen. Maar bij mij mag hij niet meer dan 5 bar. Tuurlijk niet. Nou, hij gewoon, hè. Wat? Of doe jij staat erachter, bij mij gaat het niet. Oh, sorry. Ja, wel moet je dan een beetje zo... Waar staan we? Bij de 60. Daar, beltje. Wat ben ik? Ik ben 61, ja. Ja. Is er nog mooi bij zo'n ding? Maar ja, dat is omdat het is voor de branders. Wel maar. Ik ben niet. Ja, precies. Ja, dat is echt goed. Toen we gewoon naar af staan en nu op Wait, that's what I'm doing, 245. Ja. Oh, is dat shit in?
Sorry. Thank you. Right, what number do I have? 212, right? 212. Where are we? Here. What am I? 214. Ben attends, il y a déjà des gens. Je vais avancer. En train de charger une gueuse pour ça. Oh, pardon. Grace stole me already. Oatmeal. I don't know why. No! Oh, now you're gonna keep yours off. And then you say, Je m'en vais dans le bois, là, pour faire une expédition. I didn't say that. She said that, but I'm not going to. I didn't say anything. I was like, no, On est là. C'est un chasseur. Ben oui, c'est littéralement. Moi, avec ma main, ça va effacer tout le monde. C'est déjà un crayon. On efface tous les noms. On va effacer tout le monde. Sur j'accroche de quoi, genre? Non, t'écris sans mettre ta main. 145. Ah, ok, bon. Ton sac, tu fais quoi avec? Ben, maintenant, on va retourner à la vanne. J'imagine. Ben, moi, je me chauffe, pas besoin de me chauffer. Ok. Mais la vanne est là. À gauche au bout. Mais lui, Abby, il avait un peu son vélo. Ouais, mon vélo, il charge. Au départ? Ben à la vanne? Mais est-ce que Max, il charge le vélo? Avec ta carte? Oui, mais moi, il n'y a plus de batterie. ça m'a pas eu. Oui. Moi, j'ai 36. T'as dépassé Thaïs. Oui, il est horrible mon truc là. Oh my god. Where's Natalia? She busy chatting. We're allowed to ride through there then? Come back, Bill? Yeah, so I just went. Should we mee fietsen met de Rug hem op. Ja. Ja, ik heb nummer 11. 11 is al bezet. Is dat? Wat zit top. Dat is niet nummer. Is there a pen I can use? Or it's, oh, it's here. Yeah. Perfect. Is
Is there more than one page or only one? No, here. Oh. What's your number? 216. This one. Hello. Okay. Like, yeah. My hands are dirty. Nie ma autografu. Jak się już ustawiają, to są chore. No uśmieszek. Masz autograf? Uj! Marecka, uśmieszek. Okay, thank you. Dankjewel. Dat kunnen ze niet meer schrijven. Tu refais un tour? Non, mais juste on va faire vite. Mais je peux pas Boys. More guys. Een paar uit bed komen, denk ik. Dat is G. Amerika. Schijnt dat Noorwegen ook tegelijkertijd is gekomen. Well, there is some for it. I really recommend it.
Good morning. Good morning. What number am I? 104. Ja, thank you. Okay, Henk, just put it there. Thank you. Yeah. Hello. Good morning. I think I might have a You're 12. Okay. 171. Good luck. Hello, good morning. Ja. Oh, I'm sorry. I'm in front of you. Okay. Goedemorgen. Je vader komt weer terug, hè? Hij is nog 10 kilometer. Op 3 kilometer ervoor. We komen vandaag van die kant. Oh, iedereen is geweest. Ja, wat zei je, 8:30 of zo kwamen de eerste? Ja, wij waren net zeg maar binnen en toen kwamen de eerste autowagens. Maar het is allemaal weer niet nodig, dus om dan in die auto te laten leggen. Ik heb buiten in de loungebank geslapen, denk ik. For the overall classification, also 2 climbs on the mountains for the count queen of the mountain jersey, the 5 1 points after 18k and also after 43.6k aan de Stadsberg. Na de sprinterdienen voor het bergklassement op de Stadsberg na 18 kilometer en 3,6 kilometer. En naar 2 keer 5, 3, 2 en 1 punt te verdienen voor het bergklassement. First stage we have the yellow jersey of the overall classification on the shoulders of Paula Ortiz-Taco, the rider from Spain, won the time trial yesterday and now wearing the yellow jersey of the overall classification, the best junior rider,
first rider is the white jersey youth application is for Maria Kosinska, the rider from Watersley Ladies team. And also we have the mountain jersey on the shoulders of Ella Tendi, the rider from Tofatu, everyone active. And also the sprint classification, the green jersey is worn in this second stage by Sittard-Geleen, also a rider from Watersley. Severn. Quite far in front. Start the race is at 11 o'clock and then we start the race over a total of 17 points. Start the race is at 11 o'clock and then we start the race like mentioned in the first park neutralize. Start the race is at 11 o'clock and then we start the race like mentioned in the first park neutralize.